niets mooiers dan met een rib varen op zee. Maar dan moet je na het varen wel even het zout uit de motor spoelen. En ook als je op zoetwater vaart, kan regelmatig spoelen geen kwaad. Natuurlijk hoort er geen zout en vuil in de koelkanalen van je buitenboordmotor te zitten. Om ze schoon te spoelen sluit je eerst de slang aan. Dan draai je de kraan open, start je de motor en wacht tot het water er schoon weer uitkomt. Mocht je er met het onderhoud van je buitenboordmotor niet uitkomen, neem dan even contact op met je Suzuki-dealer in de buurt.